2 jaar geleden ben mijn vrouw en ik naar Nieuw-Zeeland geweest, want er was een dochter van ons. En toen moest we een souvenir mee hebben. En toen zei mijn dochter, die even mee komen naar de markt. En dan op de markt even zien. Toen werd een vrouw druk met deze dingen bezig. Ik zei, dat is mooi. Ik maakte ze voor een bijzonder moment. Ja, ik heb opdracht gekregen van mijn baas. Ik en mijn vrouw ben direct in mei 65 getrouwd. En toen had ik opdracht gekregen dat ik wat van dit spulmeisje moest. Ja, ik weet net waarom. Daar zei je wel een gedachte bij haar, want ja, vrouw die houdt in wat door dan Molly. Nou, ik vind het wel mooi werk en ik heb wel een tijd van het winter. Dat, ik ben mooi naar gang gaan. Vandaar dat ik je zo'n proteoeltjes en moeskers al hier heb. Mijn dochter die went 10 minuten rennen van zee af. Dus wij gingen altijd naar zee en toen vonden we dat die schelpjes hadden gezocht. En die zochten we alle keer. Die lijnen we maar bij hem heen, bij haar. En toen ik thuis kwam uit Nieuw-Zeeland, toen hier ik 30 kilo schelpen bij me. Toen vroeg ze, hoe hast je bij mij nou? Nou, ik zeg gewoon in een kofferdie en ik ga naar je zo praten. En ik weet echt van niks. Je moet gewoon een nozel van en dan is het goed. Het mij dus wel. Ze hebben bij de douane net even ze hebben me net even aanhouden, nee. Ze hebben de koffer die bij voor dus klaar. Alles wat je kan. Nou, en toen hiek dat spul op. En dan had mijn dochter uit Wegmond gestuurd. En nu maak ik als kiel maar wegbellen, want dan maak ik Wegmond hebben, want ik ga wetten in. Het met schelp met Nieuw-Zeeland wezen. Ooit zou ik net weer de weekse wijken. Ik kan ze hier net vinden. Nee. Nou, dan maar weer even met vleertuig die kant op. Ik zou er wel heen willen, maar ja, aan de ene kant en aan de andere kant, het is wel één jaar. Maar het zei drie goed niet vliegtuig zetten. Maar je kan zien dat de schelp gerut ben, hè? Dit ben van heel grote dingen. En dan ga je hier zo'n moes hard maken. Die is gerut op deze. Die had ik zijn aan de zetten, zo'n grote schelp. Die is kant en kleerkant. Maar ja, die had je maar 2 dagen staan. En toen kwam je in en die had een per ongeluk mijn optocht.